slechts eenmaal heb ik u gezien. Gij wart gezeten in een sneltrein die de trein waarmee ik reed passeerde in volle vaart. De kennismaking kon niet korter zijn. En toch, zij duurde lang genoeg om mij het eindloos levenspad met fletsen lach te doen vervolgen. Ach, geen enkel blij glimlachje liet ik meer sinds ik u zag. Gij van dat blonde haar, dat de engelen aan te kennen zijn. En dan, waarom blauwe ogen, wonderdiep en klaar. Gij wist toch dat ik daar niet tegen kan. Waarom mij dan zo voorbijgesneld? En niet, als het weerlicht, het rijtuig opgerukt en om mijn hals uw armen vastgekneld en op mijn mond uw lippen vastgedrukt. Gij vreest het mogelijk voor een spoorwegramp. Maar, Rika, wat kon zaliger voor mij zijn dan onder hels geratel en gestamp met u verpletterd worden door één trein?